is je boy JJ, de realest nigga in de Ziggo Dome. Ik sta hier op de dans in de regen. Oh, dit. Influencer of comedian? Comedian, 100%. Comedy is wel waar ik voor leef en ik gebruik mijn influencer nu voor comedy. Dus als ik iets moet weglaten, dan zou het sowieso influencer zijn, ja. Instagram. TikTok is te jong voor mij, denk ik. Ja, Instagram. 1 miljoen likes. Want als je 1 miljoen likes hebt, heb je sowieso meer views. Want niet iedereen liked die kijkt. Ja, doe de math. Je vriendin of mijn moeder? Wat ben je nou aan het doen? Ja, mijn moeder. Ja, mijn moeder. Oh, wat kut. Je bent echt kut, man. Nee, mijn vriendin is ook leuk. Jee, mijn moeder. Ah, kut. Nee, mijn moeder. Limburg, 100%. Dat is een grote reden waarom ik nog steeds niet in de Randstad woon, ondanks dat ik daar 4 dagen in de week of zo moet zijn voor werk. Ik zal nooit en ten nimmer uit Limburg gaan, want hier ligt mijn hart, hier ben ik geboren, hier kom ik vandaan, hier is het lekker rustig. Ik ben dol op Amsterdam, maar voor een dag of zo. Daarna wil ik gewoon lekker naar huis. Oktoberfeest. Ik hou van die memmen, jong, die zijn gewoon tot hier. Sorry, mag ik dat zeggen? Ik weet niet of ik dat mag zeggen, maar ik vind het mooi. Ja, dat vind ik leuk. Meedoen aan het Limburgse wat? Butenkampioenschap. Butenkampioenschap. Ken je butenrekeners? Ik weet niet wat buten is, pik. Ik kies voor een LVK. Nee, maar Wat is buten? Wat is dat? Dat zijn die tonpraters. Dat zijn ook een soort van comedians. Oh, jawel, dat ken ik wel. Met dan met carnaval. Natuurlijk, ik hoef dit andere niet eens meer te weten. Ik wil gewoon in de bus in zo'n ton en dan lullen. Ja, leuk man. Buten. Rotti of zoelvlees? Oh, daar gaan we toch voor rotti. Ja, rotti. Ja, sorry. Ja, ik vind zoelvlees vind ik ook wel lekker, maar nee, rotti is lekkerder. Dan ga je zo in één keer platkallen. Ja, doe in één keer zoelvlees. Jij zei zoelvlees en nu ga ik in Limburg lullen. Het is moeilijk. Ik ben geboren in Sittard, maar ik woon al mijn hele leven in Borren. Dus dat is een beetje, dat vind ik moeilijk kiezen. Bor, daar moet ik gewoon voor Bor gaan, man. Borren. Nee, ja. Borren. Prins Carnaval. Chocoprins Carnaval. Jazeker, ik zie me wel op zo'n wagen en dan gewoon zo. Ja, jawel, Prins Carnaval, leuk. Ja, in Born zijn ze nog op zoek naar een prins, hè? Dus, kijk, hey, wist je trouwens hè, dat ik in groep 2 Prins Carnaval was daar? Ja, zeker. Oh, je hebt ervaring. Ja, ik heb ervaring, jongen. Ga gewoon weer terug. De Verraders, 100%. Like Me Unfamous was leuk, maar als ik naar de Verraders kijk, dat spel lag me ook echt heel leuk. Vond ik super, vond ik echt geweldig. Like Me Unfamous was gewoon meh, maar de Verraders was wauw. Dit is zo'n kutvraag wat je me nu stelt. Roué van Veer heeft mij opgepikt, letterlijk. Dat was mijn mentor toen ik net begon. Guido Weijers ben ik gewoon nu de laatste tijd bevriend mee geworden sinds ik... Oh nee, dat kan je niet vragen, man. Je moet. Oh, ik moet hè. Oké, ja, luister, Roué, Guido, dit is niet niks tegen jullie, maar ik moet kiezen. Hij zit mij, je weet niet wat hij in zijn hand heeft op dit moment. Hè. Maar ik moet dan kiezen voor Roué, omdat Roué mij een kans heeft gegeven om comedy te laten doen. En zonder Roué was ik waarschijnlijk niet zo snel gegaan als ik nu was gegaan. Dus ik moet die aan Roué geven. Dan geef me dan maar een blackout eventjes. Kijk, want ik wil wel de mensen gewoon laten lachen. Weet je hoe pijnlijk het is als je een grap maakt en je hoort krekels? Nee, geef me dan maar een blackout, want ik kan goed improviseren. Dus dat maakt me niet uit. Ik ga voor de grote zalen, maar de kleine intieme comedycafés zijn wel magischer soms. Maar je wil meer mensen laten lachen, dus daarom ga ik voor de grote. Ja, Ziggo Dome. Ziggo Dome, impact maken, bam! Carré hebben al meerdere comedians gestaan, in Ziggo Dome maar 2. Ziggo Dome. Het is je boy JJ, de realest nigga in de Ziggo Dome. Yeah.